Yeah, if you want to have a look though, I can't remember which is exactly the closure is in the queue there. But have a look around the bar, I think that might See, that's why they're so excited. It's feeding time. Last time I was here, they were all like half dead. Yeah, this is about as active as they'll get. Okay. Chico, je daar is Dat vergeet om te bed voor ik kunnen beginnen. Reed. Kijk, Gita, hij is hier opgevallen door die koos. Je weet niet wat ze daarom niet hebben gegeven. Verkeerd, man. Dat is een hele paard. Daar is hier een pietje geplauwen. Daar is het, hij is er. Waarom je dat ze aanhouden, ze dus pietjes sturen. Je weet dat aanhouden. Man, die piet is gelukkig nog niet zo te werk. Jij kan nog pas gaan doen. Kijk, Gita, hij is niet gelukkig met die piet. Ik vind het niet ekels dat moet laten. Maar hier staan helemaal vast. Hierdie man, hulle gaan nou begin met in die ware uit. Maar ek goeie man nie so dan. Nee man, ek staan nie so vlug dan. Ek wil nie so vlug. Wat betaal jy dit in plaas? Sorry.